Rianne Kuipers uit Zwagerbos is 32 jaar en reizigt tot 10 jaar naar het ziekenhuis. Iets zei het mij dat net goed zit. Ziekenhuizen zijn altijd van ja, het zit hier tussen de eeren en we kunnen niks vinden. En dat op een gegeven moment, zo'n 3 jaar lien. Ik er uitval kreeg, ik was wekker en ik viel de riochts helemaal neer meer. Ik ben compleet verlamd. Ik mijn gezicht ging helemaal hingen. En dat we toch maar zijn van nou, we maken per direct voetrechts naar huisarts. Die had mij teruggestuurd naar JRV, naar de spoedeisende hulp. Had een CT-scan maken. En dan werd hij verteld van nou, hartstikke leuk, het is net een hersentumor. Maar volgens mij, het is MS. Nou, in mijn wereld is het wat in. Ik ga eerst mezelf spuitje matten, alle dagen. Dat was eigenlijk de eerste behandeling die ze dan starten. Vrij mild middel. Maar binnen 3 maanden kreeg ik weer een SJOEP. SJOEP betekent een ongeval van de MS. Ben ik overgestapt op medicatie, Tecfidera. Nou, hetzelfde gebeurde weer. Werd terug te zijn van nou, de tweede lijns medicatie ben nou oud rond, werkt net. Dus we gaan op eerste lijns. Werd terug ik nou 11 jaar weken naar het MCL-mat voor een infuusbehandeling voor een periode. Dat stopt eigenlijk het immuunsysteem. Werd terug ze hopen dat de ongevallen uitblouwen. Dus ja, dat is het eigenlijk in Nederland. Er is een behandeling in meerdere landen, voornamelijk Moskou, waar heel veel mensen heen gaan. Dat heet het HSCT. Dat is een stamceltransplantatie. En daar gaan al heel veel mensen in Nederland om mij die het MSH. En dan wordt het immuunsysteem resetten door middel van die stamceltransplantatie en chemotherapieën. En zodra die immuunsysteem reset is, dan is gewoon eigenlijk weer de orde en in de MS vrij voort. Er is heel wat voor nodig. €70.000. En dat is omdat ze in Nederland het net vergoedje door de zorgverzekering. Het wordt je net uitvoerd, maar het wordt volledig net vergoeden. Dus ik heb €70.000 nodig. En daarom ben ik bezig met een crowdfundingsactie van mezelf. Ik zit nu op €1.000, voornamelijk van familie, vrienden en collega's. Maar dat stopt op een gegeven moment. En dat is de reden dat ik zei van nou, het mag gewoon in de publiciteit. Elke euro is erin. En als je hem denkt van nou, we moeten die jonge vrouw toch helpen om beter te worden. Dan is er een actie op staat, een crowdfunding. Er is een speciale pagina ik maak mijn hele verhaal op papier. Kan je maar je lezen. Er staat bij doneer. En alsjeblieft druk erop en help me.